ja, ze stieren met het bekje op en ze van echt zat de hemel van help, wat gebeurt er hier? Dat ze weer helemaal verbjusteren. De bissen konden net meer op de poorten staan. Vleerne ziet er echt net in. En een paar vogels konden helemaal niet meer. En toen hier we 2 plankjes van elkaar maken. Toen hebben we dat kruisje hebben we eerst erheen gebracht en erin zetten en wat bloempjes te bieden. En toen even stil was. Ik zie je juist lekker even op het terras en ik zeg in mijn eigen hoek zeg ik daar iets. En zei ik een heel lood sommet gloed en in hier alle gekletter. Ik denk, wat gebeurt hier? Dus ja, ik reed voort hier het hoekje om en er liggen al die vogels op een vlier te spartelen en te dwalen en een deel van de vogels vliegen weer voort. En een deel bloed lezen werd die leidt en ja, het is maar. Het komt er door de vleerbaai en de koetsenbaai, zei vogelexpert Johan de Jong van Oerterp. Die gaan maar aan het eten en aan het eten en het eten. En ze gaan een hele kwarte term. Dus het bloot in de maag hingen en soms bloot het tot in de kiegel hingen. Proppen ze haar vol. En dan begint het te gisten. En dat gisten gaat heel rap en er komt een heel soort alcohol vrij. De lever moet het al bereiken, maar die kent dat net zo het verwerkje. Nou ja, en dan vallen ze zadel in de tuin of verder. Maar dan moet ze gewoon even bijkomen, de roes even uitsliepen. En deze kon hem met vleenen, dus we dachten van nou die werd aan zijn taart de kat opeten. En een vriendin van u is die hier in kooiken. En daar zoeken we hem dan in van. Maar zijn nekje wie waarschijnlijk brutsen of zo. En toen had er het net leefd. Maar de Jong had een orentheorie. Puur leververgiftiging. Die lever moet het afbreken. In verhouding had ze een vrij grote lever. Kan het al je wel afbreken. Maar ja, als er in één keer de volle... ben coma-soepers eigenlijk binnen het Westen. En dan, ja, dan is het er.